Altijd is op 100 meter van het startpunt. Start is gevallen. Vlotte start aan de binnenkant van Xavier As. Aan de buitenkant Guess What. Guess What gaat mee. Xavier As aan de binnenkant. Helemaal aan de buitenzijde komt Freek Schermer naar voren. Outsiders op weg naar de eerste bocht. En die gaan de eerste bocht nu in. En Xavier As houdt het voorbeen ertussen. Xavier As, Guess What aan de buitenkant. Daarachter aan de buitenzijde daarnaast Freek Schermer. Guess What kan nu inparkeren. Daarachter volgt Moore Junction met in het tweede spoor daarachter. Wat heeft hij weer een mooi plekje gevonden. Dat is Jaap de Stal met Giant Starlake. Daarachter volgt Dark Witch Sisu. Koploper wil graag de koploper blijven, want Kim wilde hem graag afgeven aan Jaap ter Stal. Maar de man die nu aan de buitenkant aandringt gaat gewoon door. Dat is Martin Blankendaal met Freek Schermer. Krijgt nul op het rekest. Opening, 12 rond, snelste opening van vandaag. Xavier As aan de binnenkant, buitenkant daarnaast Freek Schermer. Freek Schermer wordt nu wel teruggenomen. Wilde er wel graag tussen, maar dat gaat ook niet lukken, want daar zit inmiddels het voorbeeld van Guess What. En daarachter in een zeteltje wordt hij meegenomen. Jaap ter Stal met Giant Starlake, daarachter aan de relingzijde Moore Junction. En Moore Junction gaat binnendoor bij Giant Starlake. Giant Starlake die een beetje hing in de bocht, maar wordt vakkundig gecorrigeerd door onze Jaap. En daarachter aan de relingzijde volgt Dark Witch Sisu. En aan de buitenkant daarnaast Gigant wel. Nu gaat hij naar voren, de Giant Starlake, de favoriet. Het tempo gaat duidelijk naar beneden. En het is Xavier As die leidt, 16-9. Dat is nog steeds een hele vlotte eerste kilometer van 14,5. En ze gaan de laatste kilometer in. Xavier As leidt, Giant Starlake daarnaast. Daarachter aan de relingzijde, Guess What, die krijgt wel een koers op maat. Daarachter aan de buitenkant, Freek Schermer. Daarachter aan de relingzijde volgt Moore Junction, dan Dark Witch Sisu. En de laatste plaats, André Wallenburg kan kiezen of hij naar binnen of naar buiten wil. Met Gigant wel. Maar dan gaan we voor de laatste keer de rechterlijn overzijde in. De favoriet krijgt hem ook niet makkelijk aan de buitenkant. Xavier As heeft ook al een aardige jas uitgedaan. Wat ligt daar dan achter? Daar ligt onder andere Wallenberg achter, die nu wel naar het derde spoor wil. Dat ook dreigt te gaan doen. En vooraan hebben ze niet zoveel meer. Het zou zomaar eens kunnen dat dat van achteraf straks beslist gaat worden. Gaan op weg naar de laatste bocht. Aan de relingzijde Xavier As. Daar komen ze aan de buitenzijde aan. Aan helemaal aan de buitenzijde wordt de aanval nu ingezet. En het is inderdaad Gigant wel die gaat. Gaan op weg naar de laatste bocht. 22-9 de tussentijd. En ze zijn allemaal leeg vooraan. Wat heeft achteraan nog iets over? Gaan we zo meteen zien. Zijn halverwege de Tjarda-bocht. Misschien Erik van den Berg wel. De man die zijn eigen verjaardag extra glans kan geven. Heeft een koers op maat gehad. Ligt daar achter de twee Kemphanen. Gaat nu heel rustig naar dat derde spoor. En zo komen de paarden de laatste rechte lijn in. Guess What? Nou, laat die maar gaan op speed. Daar gaan de propjes eruit. Giant Starlake neemt de leiding nu over. Giant Starlake, Guess What aan de buitenzijde. Drie paarden op een lijn. Xavier As er ook nog bij. In midden van de baan Giant Starlake. Buitenkant Guess What? Op weg naar de streep. Is het Guess What? Op zijn verjaardag wint hij hem met een hoofdje. Guess What, de winnaar. Tweede Giant Starlake. Derde Xavier As. 16-8 voor de winnaar.